Naar de knoppen. Ze staart naar de geraniums op het balkon. Zit maar te wachten tot ze uitkomen en iets nieuws te melden hebben. Al was het maar dat ze rood zijn dit jaar. En als je dan achter de geranium zit, want ja, dat stel ik me dan zo voor. En af en toe uit eigen ervaring. Verlang je naar een goed gesprek. Goed gesprek. Jij en jij trekken geen sporen. Waar jij en ik, het carillon op onze hielen, door straten jagen. Blikkende etalagepoppen bevolken de stad. Priemen in onze rug. Wij, hand in hand. Jouw woorden in mijn mond. Jij en jij en nog eens jij, ben ik mij onderweg verloren. Omdat jij en jij alleen jezelf, jouw woorden langs mijn hoofd. Dan maar even koffie jij in een afgetakeld oord. Ontkleed ik jouw klanken met mijn ogen. En aandachtig nip ik van mijn glaasje kraanwater. En dan ben ik liever soms doof, stom en blind. Ziende blind zal ik spreken of preken van kracht en verkracht. Hoe klauwen steeds scherper speelden en streelden, zal ik hijgen en kreunen van offer en slacht. Dat ik het licht zag voor het tweede gezicht van hoe kan het ook anders, de misleidende maan. Wat ik al wist, wilde ik niet weten. Nu beter niets weten van jij en ik. En spiegelglas. En ik sloop mijn ogen. Zal lachen en janken en dansen en stampen dwars door mij heen. Want ik heb me bedrogen. Ik, mij, alleen. Schijndood. Ze zeiden dat jij het was. Tussen requisieten, bloemen en gebogen hoofd. Wij liepen naast onszelf. Jij ging ons voor omdat wij volgden. Iemand deed de zon aan, want weet je nog, het was hartje zomer die dag. En als niets meer beweegt, fijn dat de dood zoveel betekenis heeft. Ingerukt, tussen het stof in een ficus nestelt een gedoodverfde vogel. Hoe ik ook schreeuw, spring. En zwaai met mijn armen, hij knippert niet eens. Er waren ook goede dagen, met de wind door het huis en vogels buiten. Alles op zijn plek bewoog. Ja, nu ik het toch over de dood heb, moet ik het ook over het leven hebben. Overleven, de man is over, zijn rimpels lachen een echo in het nu zo holle huis. Hier wordt niet gehuild. De ramen zijn waterdicht. Alleen door de brievenbus schuift nog wat wereld naar binnen. In hemelsblauw om het makkelijker te maken. Ja, en dit gedicht, dat is een beetje, dat is misschien niet helemaal op zijn plaats, maar dat schreef ik voor mijn vader die in de Jappenkamp zat. En aangezien het toch Vrouwendag is, wil ik mijn vader nog wel een beetje eren. Niet dat ik hem zie ook. Op appel. En iedereen gilt uit bolle ogen. Mond dicht. Mond dicht en glimlach. Anders kennen ze de dood in je. En als ze weten hoe je verlangt en weigert te zuchten in het heetst van de zon. Ja, dat was het alweer.